Zit er iemand op de wc? Laten we even kijken. Er zit niemand op de wc. Hallo allemaal, goeiedag. Mijn Dutchies to be. Vandaag gaat het over negatie. En ik heb bijna een jaar geleden een video gemaakt over niet en geen. En in deze video houd ik het een beetje kort. En wil ik ook juist andere woorden laten zien. Zoals nooit, niets, nergens, niemand. En voorbeelden laten zien hoe je die kunt gebruiken. En als je dus meer wilt leren over niet en geen. En vooral waar niet in de zin komt. Want dat hangt af van wat je ontkent. What you negate, dan moet je ook zeker die andere video kijken. Als je daarna meer wilt oefenen met negatie en misschien vooral met niet en geen, dan zijn er 2 opties. Deze les is namelijk les 20 van de beginnerscursus, dus je kunt daarin oefenen, maar je kan ook los in de negatiecursus oefenen met alle woorden en alles over niet en geen. En allebei de links zet ik in de beschrijving van de video. Voordat we gaan kijken naar de andere negatiewoorden, wil ik dus toch nog kort even iets vertellen over niet en geen. Ik wil jullie eerst een paar voorbeelden laten zien van niet in een zin en ook van geen. En dan leg ik kort uit wat het verschil is. En net als in de intro stel ik steeds een vraag aan mijn alter ego, zoals heel vaak. En zij antwoordt dan steeds negatief. Alleen negatief. Dus de eerste vraag is: hou je van wandelen? Nee, ik hou niet van wandelen. Vind je dit shirt mooi? Nee, ik vind dat t-shirt niet mooi. Zullen we om 10:30 afspreken? Niet om 10:30, maar misschien om 11:00. Heb je jouw bril op? Nee, ik heb mijn bril niet op. Zoals je ziet kun je dus met niet een werkwoord, een adjectief, een tijd of een zelfstandig naamwoord ontkennen, negatief maken. Maar met de zelfstandige naamwoorden kan dat alleen als het definiet is. Dus als er bijvoorbeeld mijn voor staat, een bezittelijk voornaamwoord, of als er de of het voor staat. Dus ik kan zeggen, ik heb mijn bril niet op, of ik heb de bril niet op. Maar als er bijvoorbeeld een voor staat, ik heb een bril op, en je maakt dat negatief, dan zeg je niet, ik heb niet een bril op. Nee, niet een wordt samen geen. Een indefiniet of onbepaald zelfstandig naamwoord, daar staat dus bijvoorbeeld een voor. Of als het meervoud is, staat er bijvoorbeeld geen lidwoord voor. Of geen bezittelijk voornaamwoord. Of er staat bijvoorbeeld veel voor of enkele. Bijvoorbeeld, ik heb veel brillen op. Dus negatief wordt het dan, ik heb geen brillen op. Je gebruikt geen dus alleen voor indefiniete zelfstandige naamwoorden. Maar er kan wel een adjectief voor staan. Er kan een bijvoeglijk naamwoord voor staan. Zoals, heb jij een mooie bril? Nee, ik heb geen mooie bril. Dus als er een adjectief voor staat, dan ontken je dat adjectief. Maar omdat het voor een indefiniet zelfstandig naamwoord staat, gebruik je dus geen. Nou, dat is de basisregel. En zoals ik zei, als je wilt leren over de plaats van niet in de zin, dan moet je die andere video kijken. We gaan nu namelijk verder met de andere negatiewoorden. En we beginnen met nooit. En ik ga een paar voorbeelden geven van vragen die ik weer stel aan mijn alter ego. En zij geeft steeds negatief antwoord. Ik heb een guilty pleasure. Ik kijk soms grenzeloos verliefd. Jij ook? Oh nee. Ik kijk nooit naar grenzeloos verliefd.
Ik ga altijd om 10 uur naar bed. En jij? Hier kun je 2 antwoorden geven. Nee, ik ga niet altijd om 10 uur naar bed. Soms ook later. Nee, ik ga nooit om 10 uur naar bed. Maar altijd later. Dus je kan zeggen niet altijd, maar soms. Of je maakt het helemaal negatief. Ik ga nooit om 10 uur naar bed. Ik ga vaak op vakantie. En jij? En deze kan ook op 2 manieren. Bijvoorbeeld, nee, ik ga niet vaak op vakantie. Nee, helaas, ik ga nooit op vakantie. Dus not often of nooit. Never again. En de laatste. Ben jij ooit in Noorwegen geweest? Nee, ik ben nooit in Noorwegen geweest. Dus ooit wordt nooit. En je kan als antwoord ook geven: ik ben nog nooit in Noorwegen geweest. Ik ben nog nooit in Noorwegen geweest. En we zullen straks zien dat nog vaker voorkomt in een negatief antwoord. En het betekent zoiets als not yet. I didn't go yet. I never went yet. That's a little bit weird in English. Daarna hebben wij niets en niks. En zij betekenen hetzelfde. En ik ga weer vragen stellen. Heb jij vandaag iets gegeten? Nee, ik heb niets gegeten. Ik kan ook vragen, heb jij vandaag al iets gegeten? Dus, did you already eat something? En dan kun je ook antwoorden met, nee, ik heb nog niets gegeten. I didn't eat anything yet. I ate nothing yet. Letterlijk. Ik heb alles gedaan. En jij? Ik heb nog niet alles gedaan, maar wel al een beetje. Nee, ik heb nog niks gedaan. Ik heb nog niets gedaan. Dus iets wordt niets of niks. En alles wordt ook niets of niks. Nummer 3 is niemand. En ik ga weer voorbeelden geven. Zit er iemand op de wc? Laten we even kijken. Er zit niemand op de wc. Iemand wordt niemand. Someone, no one or nobody. Was vandaag iedereen in de les? 2 antwoorden mogelijk. Nee, niet iedereen was in de les. Frans was er niet. Niet iedereen. Not everyone. Of nee, niemand was in de les. There was no one. Niemand. Dan de laatste is nergens. Nowhere. Nergens. Ga jij vandaag ergens naartoe? Nee, ik ga vandaag nergens naartoe. Ergens wordt nergens. Waar zijn de sleutels? Ik weet het niet. Ik heb overal gezocht, maar ik kan ze nergens vinden. Overal, everywhere. Nergens, nowhere. Daarna nog kort iets over een negatieve zin of een negatief antwoord. En dan daar een reactie op die positief is. Ik ben vandaag lekker vrij. Ik hoef niets te doen. En jij? Ja, ik wel. Ik moet wel iets doen. I do have to do something. Of als laatste bijvoorbeeld, ik heb nog niet gegeten. En jij? Ja, ik heb al wel gegeten. Ik heb nog niet gegeten. Oh, maar ik wel. Ik heb al wel gegeten. Dus eigenlijk alle negatieve zinnen met niet, nergens, nooit, niemand, niks, geen ook. Die kun je ook weer het tegenovergestelde maken. Een positief antwoord met wel. Dit waren de voorbeelden van de negatiewoorden. Er staat meer uitleg en meer informatie in de online beginnerscursus of in de cursus specifiek over negatie. En daar kun je nog veel meer oefenen. Maar voor hier ook een beetje huiswerk. Ik stel jullie 3 vragen
En die vragen mag je op een negatieve manier beantwoorden. Vraag 1. Eet je vaak appels? En die kun je op 2 manieren negatief maken. Nummer 2. Heb je vandaag al iemand gezien? Heb je vandaag al iemand gezien? En de laatste is een negatieve vraag en je moet hem positief beantwoorden. Heb je niets geleerd vandaag? En maak die dus positief. De andere kant op. Ik wens jullie een heel fijne dag. Ik zie jullie weer heel snel in de volgende les. En natuurlijk, als je nog niet bent geabonneerd op mijn kanaal. Wat? Waarom niet? Waarom ben je niet geabonneerd? Wil je niet nog meer Nederlands leren? Natuurlijk wel. Dus abonneer je nu als je nog niet was geabonneerd. En dan zie ik jullie dus allemaal weer heel snel. Doei!